Dit is het oudste bedrijfsgebouw van de Lemmer, firma van der Neut uit 1750. Het laatste skoft hadden 2 broeren zitten met de mesmakerij, maar er is geen opvolger van het bedrijf en dus zit het nou leeg. Er is een nieuwe bestemming voor dit gebouw. Dat doet wel wat zeer, hè, dat dat nou ophoudt. Maar de familie De Vrij die wil hier een hotel beginnen. En zo zijn er vanzelfs volle meer van dit soort gebouwen. De provincie zocht het laatst dat er wat gebeurt met dit soort karakteristieke gebouwen die door verlenging in zoenen. En stelt erom nou 2,5 miljoen euro beschikbaar. Het nijs waar vermoed bekendmaken in appartementencomplex Hartelust in Leeuwarden een oud-ijzerpakhuis om het zoenen te weeromte. Een goed voorbeeld dus van hoe de provincie het wil. Hier is een hele mooie combinatie van appartementen en kantoorfuncties. Maar kerst ik denken aan toeristische functies, recreatieve functies, culturele functies, bedrijven erin, ondernemers die naar je kansen zorgen. Dus wij hopen echt dat we wat creativiteit uit die merk halen. Vraag is of 1 miljoen euro genoeg is. Nou, dat kan wel eens spannend worden, maar het is wel natuurlijk een geweldige stimulans al van de provincie om dit op te zetten. En nou ja, als het een succes wordt, dan is er misschien wel meer geld. Dat kan ik net beoordelen, maar dat zou prachtig wezen. In totaal is er 2,5 miljoen euro voor deze regeling. En de ondervinding is dat dat echt weer een multiplier uithelpt. Dus 2 miljoen van u, dat wordt 4 miljoen in totaal. En als dat een periode doet, was dan Malkoor uit de wijs zetten kist. Waarom nooit het toekomstig hotel? Hier moet eerst de iets heel komen. In het hotel moet het trekje kemen, zal ze volle mogelijk wat van de mesmakerij bewaren blijven. Maar er zijn meer van zulke karakteristieke gebouwen op een Lemmer. Die kost het pakhuis van Gastra. Ja, dit is een pand wat te keep stiert en wat nou net zo het van de hand gaat. Maar dit is dus ik zo'n voorbeeld van hoe je dus ja, een pand herbestemmen kan. Dit grenst het eigenlijk in het centrum aan. En je zou heel mooi een activiteit in kennen die ik weet dat centrum versterkt.